De Meent in halve finale carnavalshit. Alcoholcontroles tijdens carnaval. Het is vandaag 5 februari, dit is het Peel en Maasjournaal. Groep 5 van basisschool De Meent uit Leunen is met hun carnavalsliedje Vastelavondsknap doorgedrongen tot de halve finale van carnavalshit van het jaar. Deze verkiezing wordt georganiseerd door 3FM radio-dj Giel Belen. Er moet natuurlijk ook nog wel wat gewerkt worden in de klas. Maar eigenlijk zitten de kinderen van groep 5 van De Meent vol met adrenaline. Gisteren werd bekend dat zij met hun liedje deel uitmaken van de halve finale van Carnavalskraker van het jaar. Een liedjescompetitie georganiseerd door Giel Belen. Een paar moeders hadden het liedje ingestuurd en tot ieders grote verrassing deden de leerlingen mee aan de competitie. Het liedje is eigenlijk geschreven voor het Kinderliedjesfestival en was een idee van juffrouw Helga Cornelissen. Ik heb aan de kinderen voorgesteld of ze het leuk vonden om mee te doen met de kinderliedjesfinale. En ze waren meteen heel enthousiast. Toen hebben we een melodie aangevraagd. We hebben een melodie van Ad van Zwol gekregen. En daar zijn we samen een tekst op gaan maken. De kinderen hebben woordjes bedacht. En ik heb ze geprobeerd in een liedje aan elkaar te breien. En daar is Vastelavondsknap uit vandaan gekomen. En wat betekent dat, Vastelavondsknap? Nou, wij werken op de Meent met meervoudige intelligentie. Dat houdt in dat wij denken dat alle kinderen knap zijn. De een is iets meer taalknap, en de ander wat meer rekenknap en de ander wat meer beweegknap. Iedereen is wel zeker ergens goed in en meestal ook in meerdere dingen. En wij dachten, nou, iedereen is ook vastelavondsknap. En dat zit eigenlijk in ons liedje. Iedereen is dus knap. De leerlingen hebben al meerdere malen mogen optreden. En dat is te zien en te horen, want de tekst zit er in ieder geval al heel goed in. Maar weten de leerlingen eigenlijk ook waar het liedje over gaat? Iedereen is knap met vastelavond. Allemaal knappe dingen en wat je op school een beetje dat we vastelavondsknap zijn. Over knappe dingen die je kunt doen. En waar ben jij knap in? Sporten en rekenen. Ben je ook goed in carnaval? Ja. Ga je dat ook vieren? Ja. En hoe vind jij het liedje? Leuk. Ja. Het is nog even afwachten of het liedje ook daadwerkelijk in de finale komt. Mocht dat zo zijn, dan mogen de leerlingen aanstaande woensdagochtend in de uitzending van Giel Belen hun liedje performen. Maar daarvoor moet nog wel gestemd worden. En daarom een speciale oproep van Rick. Stem op groep 5 van basisschool De Meent Leunen. Op gielbelen.vara.nl. De politie in Limburg zal ook in de dagen voor en tijdens carnaval verkeerscontroles houden, met name gericht op het gebruik van alcohol. Deze controles worden uitgevoerd door het team verkeer van de politie Limburg. Dit team controleert vrijwel dagelijks op diverse plaatsen in de regio op overtredingen in het verkeer. Iedere verkeersdeelnemer zal bij de politiecontrole moeten blazen. En met de alcoholcontroles wil de politie de verkeersdeelnemer duidelijk maken dat alcohol en verkeer ook tijdens deze dagen niet samen kunnen gaan. De Heilige Matthiaskerk in Kastenraai heeft dringend een grote opknapbeurt nodig. Het buitenschilderwerk en het wegwerken van achterstallig onderhoud betekent een kostenpost van €65.000. Het kerkbestuur doet daarom een beroep op de inwoners om bij de jaarlijkse kerkbijdrage een extra bedrag te doneren.
De parochie moet zelf €26.000 bijdragen in de kosten. Het Nationaal Restauratiefonds heeft een subsidie van ruim €28.000 toegezegd. En ook de provincie Limburg springt financieel bij. Tot zover dit Pela Maasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht gaat het licht vriezen met een temperatuur tot ongeveer 3 graden. Morgen overdag is het droog en vrij zonnig weer. Door de stevige wind voelt het koud aan. Het wordt 's middags maximaal 1 graad. Een fijne avond en graag tot morgen.